kanaal. Vandaag ga ik een video opnemen. En in deze video ga ik Amerikaans snoep uitproberen. Ik heb hier voor me een doos. En no, niet met schoenen erin. Want, I know, het is een Nike doos. Maar daarin heb ik alles verzameld. Echt van Mike en I tot aan echt alles. Dus veel plezier met kijken naar deze video. Doe alvast een dikke duim omhoog en dan gaan we nu beginnen. Oké, ik gooi alles lekker op weg. En ik ga niet echt alles uitproberen. Oké, ik ga wel alles uitproberen. Dus de doos. Die gaat weg. Oké, laat ik beginnen met... moeilijk. Ik denk dat ik ga beginnen met Mike en Ike. En dit zijn snoepjes en... Die snoepjes hebben of cherry, lemon, strawberry, lime of orange smaak. Hoe krijg ik dit open? Ik denk zo. Oké. Oeh. Het ziet er als... Oh my god. Oké. Het ziet er dus als volgt uit. Zo. Het zijn zulke snoepjes... Oké, ik heb nu geel. Oh, ik heb lemon. En ben ik echt zo dol op lemon. Oh, zuur. Oh, nee, dit is echt niet lekker. Maar ben ik ook plakken aan je tanden. En dat vind ik gewoon niet fijn als een snoep. De rode. Cherry. Oh my god. Die is zo lekker. Doe ik ze in een doosje. Oké. Mike en Ike. Dan gaan we naar... Oh my god. Dan gaan we naar een candy bar. En ik heb heel vaak in mijn vlogs heb ik al Boost geprobeerd. Dus ik weet een beetje hoe het smaakt. Het is zeg maar een chocoladereep. Het lijkt een beetje op Mars. Of nee, Mars Twix. En het is heel chubby van binnen. En als je deze hebt geprobeerd, dan wil je echt niks anders meer. Hemel. Echt hemel. Ik hou echt van dit. Ik ben echt mijn fave. Helemaal niet duur. Samen met al deze snoepwaren heb ik bij jou meegekocht. Dat is ook deze. Dan gaan we nu over op de rums. En dit zijn snoepjes uit de USA. Hoe kon ik dit nou weer open? Oh my god. Kijk hoe cute. Kijk. Dit zijn de snoepjes. Je hebt een appel. Je hebt een hartje. Je hebt een banaan. En je hebt iets van een sinaasappel. Dus ik ga denk ik gewoon banaan proberen. Oeh. Ah. Dit zijn zuivelsnoepjes. Oh. Bah. Oké. Okay. Ik kan er wel bij, ja. Mmm.
dat mijn favorite candy. Nee. Dan gaan we over op Hershey's. Cookies and cream candy. Het is in ieder geval wel al best wel een mooie verpakking. I love it. Hoe krijg ik dit? Oké, de Hershey's bar ziet er zo uit. Oh, allemaal koek op de... Oh my god, ik ga een stukje afrekenen. Oké, ik ga dit gewoon proberen. Oeh, I love it. Ik hou van Hershey's. Oh my god. Love it. Dan gaan we nu over op de nerds en die kennen we allemaal. Rainbow. En voor mij zijn deze ook wel heel erg lekker. Ik heb ze nog nooit geproefd. Maar ik zag ze en ik dacht, oké, neem ze mee. Deze verpakkingen vind ik zo fucked up. Oké, de nerds. Die zien er zo. Die zien er zo uit. Ik weet niet wie ze zien. Die zien er zo uit. Die ga ik nu gewoon proeven. Ze zijn zuur. Oh. Nee. Niet echt mijn favorite. Nee. Geen rainbow nerds voor mij. Dan gaan we naar het volgende. En dit ben ik heel erg benieuwd naar. Dit is Flake. En oh, ik heb gewoon gaan. Dit is Flake. En dit zag er wel heel mysterieus uit. Oh, huh? Wat is dit? Wat is dit nou weer? Dit ziet er zo uit. Ik ga het nog nemen. Gewoon pure. Dit zijn voor mijn hagels. Hagelslag. Blokken. Nee. We gaan naar de laatste twee. Milky Way. Ik heb Midnight Dark en French Vanilla. Ik ga beginnen met vanilla. Oeh. Zo ziet die vanillebar eruit. Best wel licht. Oké, ik ga proeven. Oké. Dit is echt iets waar als je van vanille houdt. Perfect, maar... Oké, apart. Dit is mijn favoriet. Dit knip ik. Dan gaan we nu over op de laatste en dat is Midnight Dark van Milky Way. En je ziet ook echt wel dat hij wat donkerder is. Echt een poepkleur. Dit doet me denken aan Drop. Echt, ik zweer het. Ah. Oh nee. Wacht. Niet voor mij. Nee. Niks voor mij. Oh, die nasmaak. Van alle snoep die ik heb geprobeerd vandaag,
vond ik de Nerds dus echt ranzig. En ik heb er twee die ik echt super lekker vond. Dat is Boost. En dat zijn de Hershey's. I like it. Dan was dit de Amerikaanse snoepvideo. Ik bedank jullie voor het kijken. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei!